Goedemorgen allemaal, fijn u te zien en ik wens u een hele goede morgen. En ook degenen die thuis meekijken, die zijn met Veenendaal verbonden. En nou, ik vind het heel fijn om hier te zijn, want ik ben hier vroeger wel geweest. Maar om u allemaal weer eens even te zien. Ik vind het jammer dat ik degenen die meekijken niet kan zien. Maar in ieder geval, hele goede morgen en neemt u plaats. Nou, er is voor deze ochtend een weekbrief geschreven. En daar staat hemels licht boven. En dat hemels licht ziet u ook achter mij. En u ziet ook een vuurtoren. En nou, bij zuster Andrea van Zweden van Peppe, ik moet altijd denken van Peppe van Zweden, maar van Zweden van Peppe, die is er ook vanmorgen en wij mogen weer samen de dienst verzorgen. En nou, ik kijk ernaar uit. En ik keek er enorm naar uit om u allemaal te ontmoeten en u. En dus ik vind het nu al hemels, om het zo maar even te zeggen. Ja, want wij dachten, wat zetten we dan boven die weekbrief, hè? Hemels licht. En we zijn nogal van het licht in deze periode, hè, van Advent. En het is de tweede Adventzondag. Nou, de kerstboom staat hier al. En u straalt allemaal al licht uit vanmorgen. Ja, dat doet u. Ik kwam hier binnen en u straalde al licht uit. En dat licht is er ook in de hemel. En hemels betekent eigenlijk heerlijk licht. Of goddelijk licht. Mooi licht. U heeft misschien ook wel ergens een restaurant het hemelsgericht of zo. Dat is ook fijn en mooi en warm. En goed en vriendelijk en lekker. Dus u komt hier allemaal voor het hemelsgerecht, hè? Ja. Niet voor het gerecht, maar voor het gerecht. Ja. Maar ik ben zelf altijd heel erg geïnteresseerd geweest. En misschien heeft u dat zelf ook wel gehad, dat u ergens zat en er was zo'n enorme, prachtige hemel, wolkenloze hemel. En dat je dacht, waar maak ik eigenlijk deel van uit? Hoe bestaat het eigenlijk? Al die sterren en al die planeten. En ik had vroeger een kleine sterrenkijker. Een jaar of 20 geleden, de kinderen waren nog klein en dan was het koud. En dan ging ik de tuin in met die sterrenkijker. En dan wist ik Saturnus te vinden. En ik wist Jupiter te vinden. Dat zijn 2 planeten, hè? Jupiter en Saturnus. Moest je wel even heel erg goed zoeken. Maar dan zag je dus Saturnus bijvoorbeeld met die ringen eromheen. En je zag Jupiter. Jupiter is nog iets groter. En die zag je echt als een bol in je sterrenkijker. Fantastisch. Weet u hoe ver Jupiter is? Hoe lang je met de auto moet rijden om bij Jupiter te komen? Weet u dat? Nou, Jupiter hoeft je maar 716 jaar in de auto te rijden met 100 km per uur. En Saturnus, dat is nog iets verder. Dat is 1455 jaar met de auto. Ja. Wat een ongelofelijke afstanden. En dat alles begonnen is met de zogenaamde oerknal. Dat alle materie was in een heel kleine bolletje, bij wijze van spreken. En dat is geëxplodeerd en dat heelal, dat dijt nog steeds uit. En er zijn miljarden sterren en planeten. En als je dus naar boven kijkt met zo'n wolkenloze hemel, dan zie je al dat licht. En dat is al 13,8 miljard jaar aan de gang. En er is al 13,8 miljard jaar is er licht. En wij hebben onze eigen zon, is ook een ster. Die al heel lang
En gelukkig nog heel lang licht blijft uitstralen. Bijzonder, vindt u niet? En we hebben het leven op aarde te danken aan het licht. Aan de warmte. Aan dat we hier überhaupt zitten. Hebben we dus ook te danken aan het licht. Een bijzondere gedachte, hè? Dat licht is dus eigenlijk in zekere zin eeuwig. En dat wordt doorlopend opgewekt. En er zijn sterren die doven. En er zijn sterren die weer komen. En zo gaat het maar door. En zo gaat... Het zijn natuurkundige processen die dat licht brengen. Doorlopend. En het is natuurlijk een prachtig symbool, hè? Met kerst. In deze donkere periode. Dat overal mensen het over het licht hebben. Licht ontsteken, licht er doen zijn. Ook het gezellig maken, het warm maken. Ook dat is in zekere zin langer dan wij er zijn. Dat is veel langer. Dat is door mensen, wordt dat ook elke keer weer gegenereerd, om het zo maar even te zeggen. Dus dat is een prachtig symbool, het licht. Want het is eeuwig. Maar het staat ook voor het licht van de liefde. En dat is ook veel langer. En zal ook na ons er steeds zijn. Nu is het adventperiode. En dan mocht ik de weekbrief schrijven. En dan denk je, ja, waar schrijf je dan over? En dan denk je op een gegeven moment van, oké, we gaan weer kaarten schrijven. Weet u, kent u dat? Ja. En dan hebben we ons vaste lijstje. En dan moet het weer even gebeuren, want je moet wel schrijven, weet je wel. Het is wel... Maar voor hetzelfde geld wordt dat een soort gewoonte. Het wordt gewoon een gewoonte. En waar is het nog aangesloten van binnen? Waar is het nog scheppend? We gaan straks een lied horen dat gaat over scheppende liefde. Over iets wat elke keer weer gegenereerd wordt. En weet u, ik was een paar weken terug was ik met mijn vriendin Anja aan de Waddenzee. Heeft u wel eens van het dorpje Wijnaldum gehoord? Ja? Nou, ik had er nog nooit van gehoord. Het is ook zo'n klein dorpje. Maar Anja had het uitgezocht en die dacht, ja, dan ga ik natuurlijk mee. Ja. Maar dat ligt dus in Noordwest-Friesland. Noordwest-Friesland. En dat ligt tegen de dijk aan van de Waddenzee. En het was het meest grauwe weekend wat je maar kunt bedenken. Maar we hebben het heel erg naar ons zin gehad. Maar in ieder geval, op een gegeven moment gaan wij die dijk over. En toen zag je dat wat. En dat was eb. En wij naar beneden lopen. En toen moest ik eerst met mijn goede schoenen door de modder. Nou, Anja had wel de goede schoenen aan, maar ik had mijn nette schoenen aan. Dus. En toen kwamen we dus aan de Waddenkust, zeg maar. En dan zie je dus dat met dat grijze weer die hele Waddenkust zo. En op een gegeven moment zien wij van die groepen spreeuwen. En die spreeuwen die gingen... Nou, en we gaan er nu even naar kijken hoe dat was. Ik heb die opname niet gemaakt, het is een andere opname. Maar zo was het. Ja.
Bijzonder, hè? Gewoon duizenden spreeuwen. Die dan boven dat wat en dan allemaal van die vormen maken. En wat er nou zo bijzonder is, die spreeuwen die botsen niet tegen elkaar. Weet u waarom? Omdat die spreeuwen allemaal even hard vliegen. En dan denk je, maar moet er dan niet een soort leider zijn? Nee, die is er ook niet. Elke spreeuw houdt 7 spreeuwen in de gaten. Ik wilde wel eens met deze gemeenschap zien hoe we dat... Ja. Maar vindt u het geen wonder? En is de liefde ook niet een wonder? Wat er allemaal gebeurt tussen mensen. Zuster van Zweden gaat er straks nog iets over zeggen, maar wat er gisteren gebeurt. En dat er dan mensen zijn die de hele nacht door. Wat gebeurt er niet? Dat is ook een soort schepping. Dat is schepping. En toen we daar stonden, toen dacht ik, jeetje, nou snap ik het. Dit is schepping. Wat er tussen mensen kan gebeuren. De liefde die overal weer zich manifesteert. Dat gebeurt. Weet u, wij zijn soms bang voor wat er allemaal gebeurt. Ook bang voor wat er gebeurt in de wereld. Maar dit gebeurt dus ook. Toch? Ik ervaarde verwondering. Ja. Alsjeblieft. Dit koor is ook deel van het eeuwige scheppingsverhaal. Toch? Ja. Als wij hier zijn en zitten en elkaar spreken en ontmoeten en
dan is het ook weer deel van het eeuwige scheppingsverhaal. Wat er tussen mensen gebeurt is ook deel van het eeuwige scheppingsverhaal. Want het werkt weer door, namelijk. Mag ik hier ook voor staan? Nou, ze zeggen dat je voorgaat, dus dan mag ik ook voorstaan. Hè? Ja. Niet iedereen weet dat van mij, maar ik heb een hele tijd bij de strafrechtspraak gewerkt. En dan was ik betrokken bij strafzittingen. En dat was in de oude rechtbank in Utrecht. En dan had je echt zo'n oude zaal, oude zittingszaal. En dan had je hier zo, zeg maar, de plek waar de rechters en de griffier achter zaten. Zo hier, moet u zich voorstellen. Zo. En ik zat dan daar. En dan de rechter hier. En dan daar de officier van justitie. En dan daar advocaat met de verdachte, vaak. En er was ook zo'n hekje, weet u wel? Ja. En op een gegeven moment deden we een zitting met 1 rechter. En ik zat er dus naast, keurig in toga. Keurig, een beetje hoger. Een beetje hoger. En het was helemaal uitgelopen, die zitting. En we hadden zaak 20. Moet u je voorstellen dat je dus al 19 zaken had gehad die dag. En nu had je zaak 20. En zaak 20 ging over een meneer die diefstallen pleegde. En we hadden het dossier gelezen en er was ook al zo'n strafblad. Dat moest bijna binnengereden worden, zeg maar, dat strafblad. Ja. Ja. Dus we waren ook een beetje moe. En dan kan je denken, en als ik heel eerlijk ben, dacht ik dat even, van daar heb je er weer 1. Begrijpt u? Heb je er weer 1. Nou, bij die diefstallen is volgens de richtlijnen een onvoorwaardelijke gevangenisstraf aan de orde. Voor de zoveelste keer. Dus die meneer komt binnen, een advocaat, en wij zitten daar. En die rechter begint die zaak te behandelen. En op een gegeven moment komt een bode binnen. En die bode die zegt, meneer, mag even storen, want er is iets in een andere zaal. En dat loopt ook uit. En er zou ook nog een feestje zijn in een zittingszaal of zoiets. En kunt u dan met iedereen even gaan zitten in de kamer van de rechtercommissaris? Want u heeft ook weinig publiek. En dan kunnen we het allemaal zo regelen. Nou ja, dus wij stonden op. Hè. En dus wij gingen naar die zaal van de rechtercommissaris. En wij zitten daar en er was een tafel. En toen gingen wij dus keurig in toga daar zitten. En de officier van justitie die ging daar zitten. En de verdachte ging daar zitten. En de advocaat ging daar zitten. En toen kwamen we opeens op 2 meter afstand. In plaats van 10 meter. En toen begon die meneer te vertellen over dat hij zo graag van zijn verslaving af wilde. En toen keek je me in de ogen. En toen zag je dat hij het meende. En toen ontstond er compassie bij mij. En kennelijk ook bij die rechter. En toen kreeg hij geen onvoorwaardelijke gevangenisstraf, maar mocht hij toch nog 1 keer proberen om van zijn verslaving af te komen. Begrijpt u dat die afstand, dat het verschil maakt? En welke afstand neem ik dan in? En neem ik de afstand in die mij ver verwijderd laat van de ander? Of neem ik de afstand in waar mijn gevoel ook gaat spreken? En ik kreeg een mooi gedicht. Wetenschap heeft het bewijs gevonden, wij zijn uit sterrenstof verdicht. Door wat onnoembaar is ontstaan, elk erfgenaam van het eerste licht. Maar in mijn dagelijks bestaan lijkt dit verhaal zo vreemd en ver. Begint mijn stamboom
bij een ster? Hoe komt dit wonder dichterbij? Misschien als ik jou zie en jij ziet mij. Iets wezenlijks in ons elkaar ontmoet. Komt dat die verre sterrengloed als de fluistering van liefde vrij? We zongen net over de bewustwording. Kan ik me daar van mezelf ook bewust worden dat ik misschien wel het licht zou kunnen brengen? Kunnen we daarover zingen? Graag. Dank u wel. Ja, dat gevoel van dat lied, jij bent het licht. Als ik u hier zo zie staan zingen, en we hadden het vooraf ook al even mogen zien, dan zie je dat licht in elkaar. Het doet me ook gelijk denken aan wat ik regelmatig in mijn klas mag zien. Ik ben leerkracht op een basisschool. En dan zitten daar van die heerlijke nieuwe talenten van liefde. Ja. Er wordt steeds weer met sterrenstof een nieuw liefdestalent in de wereld gezet. En ik moet eerlijk zeggen, oh, het wil niet helemaal, hè. Ik moet eerlijk zeggen, als ik naar kinderen kijk, vind ik dat absoluut niet moeilijk om te zien. En zelfs niet als het even niet gaat zoals het misschien zou moeten gaan. Misschien dat zelfs dan ik het juist nog beter zie. En dat is eerlijk gezegd ook gewoon mijn talent. Ik kan mezelf ook zien stralen en kan genieten. En ik voel dat het lukt als ik daarmee bezig ben. Dus ik geef even een voorbeeld. Ik heb een klas vol met Oekraïense kinderen. We hebben een school vol met Oekraïense kinderen. En de uitdaging van de taal, dat maakt het natuurlijk soms even zoeken. Maar weet je wat het mooie is? De liefde vraagt geen taal. Dus als je elkaar in de ogen kijkt, dan is het bijvoorbeeld al goed. En met je hele lijf kan je praten. En dat kan ik ook goed. Dus dan merk ik gewoon dat ik in mijn element ben. En zoals u daar zingt, jij bent het licht. Je stapt uit de schaduw. Ik zie dat een beetje als zo'n volgspot. Ik
wordt nou gevolgd door de camera, zodat de broeders, zusters en anderen die thuis zitten te kijken ook bij ons verbonden zijn. Maar in een theater hebben ze dan zo'n volgspot aan het plafond hangen. Daar zit dan iemand bij en die zit dan zo die mensen op dat podium steeds in dat licht te zetten. Ik denk eerlijk gezegd dat als je nou echt in verbinding bent met die sterrenstof, met dat krachtige, die ert, waaruit die oerknal, dat zit gewoon ook in jou. Dat zit in u, dat zit in mij. En dat is constant aanwezig. En dat vraagt dus niet dat iemand het licht op mij zet. Dat kan ik gewoon zelf. Dat zit in mij. En op het moment dat het lekker gaat en dat je je goed voelt en dat je iets doet waar je van houdt en waarvan je kan genieten, ik zie dat u het begrijpt, dan word je gewoon, dan ben je je eigen volgspot. Dan zet je jezelf in het licht. En het mooie wat er dan gebeurt, is dat je dat licht dus niet alleen dan met jezelf hebt, dat je je lekker kan voelen of dat de dingen gewoon gaan, maar dat een ander daar dan van geniet. Dat je dat licht uitstraalt en dat dat effect kan hebben voor die ander, als die het misschien even niet heeft. Maar het begint dus echt wel hier. Het begint dus echt wel bij dat ik dat doe waar ik voor in de wieg ben gelegd. En laat dat nou volgens mij toch gewoon de liefde zijn. Dat hemelse licht wat met sterrenstof in ons is gelegd, dat moet de kans krijgen om te stralen. Om naar buiten te gaan, om gezien te worden, maar vooral om jezelf op zijn mooist te laten zijn. Nou, dat betekent dat ik bepaalde dingen niet moet doen, want dan straal ik niet zo. En er zijn dingen die ik wel moet doen, maar dat is zo'n zoektocht. Dat is zo'n zoektocht naar wat past nou bij mij. Want niet alles zit in je, maar een stukje van dat sterrenstof. Want we kunnen niet allemaal Saturnus zijn, we kunnen ook niet allemaal Jupiter, had je het over. Ik heb er wel wat mee, maar ik heb er niet zoiets mee zoals hij dat heeft. Hij is er helemaal vol van die sterren. En ik denk alleen maar, my god, het is zo groot, het is zo, ik snap dat niet. Al die getallen die hij ook op kan noemen. Maar als hij daarover praat, gaat hij stralen. Dan zie je, dat is zijn sterrenstofje wat dan gaat glinsteren. Als ik dat doe, daalt er een lichte duisternis over mijn... Weet je wat, het resoneert niet in mij, het reflecteert niet in mij, omdat ik daar niet warm van word. En dat is nou net de bedoeling, dat je dus ergens warm voor loopt. Er is een prachtig lied en dat heet Between Darkness and Light. En dat gaat daar ook over. Dat je dus... Nou, misschien moeten we er maar eerst even naar luisteren. Laten we dat doen. Ik ga even opzij, want ze gaan hier voor u staan.
Ga lekker zitten. Prachtig lied. Ik was zo blij dat dat op het lijstje stond van de liederen waar we uit konden kiezen. En ik heb u net gevraagd hoe u erbij kwam om dit in te studeren met het koor. En dat had u op een concert voor de vrede, hè? Had u dat gehoord. En daar komt het ook vandaan. Het is ook een lied wat is vrijgegeven, iedereen mag het zingen. Dat is niet altijd zo, hè? Soms willen ze er geld aan verdienen. Maar dit lied niet. Dit lied is geschreven in het jaar 2007 ter gelegenheid, nou eigenlijk niet ter gelegenheid, het is ontstaan. In 2007 was er in Israël een vrouw genaamd Manal Hareib. Ik weet niet of ik het precies goed zeg. En zij is een sociologe en zij was zich aan het voorbereiden op een evenement. En dat evenement werd gehouden ter gelegenheid van twee feiten eigenlijk, die onlosmakelijk met elkaar verbonden zijn, zoals het donker en het licht. Namelijk de onafhankelijkheid van de Israëliërs. Die vierden op die datum de dag van hun onafhankelijkheid. Maar tegelijkertijd was het de dag van verlies van land voor de Palestijnen. Want daar waar de een iets moet inleveren, was het voor de ander een geschenk. Nou, we weten allemaal dat dat nog steeds niet van harte gaat. En dat rouwen, en dan kan je zeggen, wat is nou een stukje land? Ja, dat is niet aan mij om daar wat van te vinden. Maar dat echt verdriet en echt rouw met zich meebrengt, dat hebben we inmiddels wel gemerkt. En dat het voor de anderen echt vreugde betekende van erkenning van wie ze zijn, dat is net zo goed waar. Dus het een kan niet zonder het ander. En ze hadden dus die dag, kan je natuurlijk zeggen, nou we vieren daar ons feestje en wij gaan hier in onze rouw zitten. Maar er was dus een groep mensen die zei, we moeten dat samen doen. En dat noemden ze dan in de tekst die ik tegenkwam een evenement. En deze vrouw was zich aan het voorbereiden, die had allerlei contacten, dat hoorde bij haar werk. En zij koos ervoor om even te mediteren. Dat is een vorm die blijkbaar voor haar dan vertrouwd is. En Manal Hareib zegt daarover, tijdens die meditatie kwam de tekst van dit lied tot mij. In het Hebreeuws en in het Arabisch wist ze precies, dit is het. De tekst kwam bij Daphna Rosenberg, een Joods-Israëlische zangeres die ook liedjes schrijft en componeert, moet ik netjes zeggen. En die hoorde die tekst en wist gelijk wat ze met de melodie wilde. En ik ben geen muzikaal talent, maar u heeft het mij wel laten horen. In de muziek heeft zij laten horen dat die verstrengeling van die vocale delen in dat tweede gedeelte, dat gaf voor haar aan de weg van de liefde die de grenzen kan doorbreken. Want er is dat donker en er is dat licht en daartussen beweeg je je. En daartussen is de ruimte om elkaar te vinden. In liefde. Dan moet die ruimte er wel zijn. En u refereerde er net al even aan, als ik dan aan Den Haag denk en aan de mensen die daar getroffen zijn en aan de mensen die daar nou nog in wanhoop zitten.
dan is dat donker. Dan doet dat zeer. En dan voel je met elkaar mee. En wat ik dan zo bijzonder vind, is als ik dan gisteren in het journaal een meneer aan het woord zie. Die staat voor het buurtcentrum. En dat buurtcentrum heet Lichtpuntjes. Bestond al, hè? Is niet ineens opgericht. Het bestond al. En in één zin vertelt hij: we maken ons zorgen, want we zijn nog iemand kwijt. Eén van onze vrijwilligsters, we weten nog niet waar ze is. Maar we zijn wel begonnen met het inzamelen van materialen, van eten, van tandenborstels, van noem het maar op. Lichtpuntjes. Dus het verlies, het donkerte, maar ook het licht. Want daartussen is de weg. En dan denk ik, er gebeurt zoveel meer. Er gebeurt zoveel meer. In de weekbrief hebben wij het daar ook over. Dat je... Kijk, er stonden mensen op die voelden zich verantwoordelijk. Die dachten, ja, dat kan niet, hè? Er is daar iets gebeurd, daar ben ik niet verantwoordelijk voor. Maar ik voel me wel verantwoordelijk om nu te doneren of om iets te brengen, om te helpen. En je kan soms zo op zoek zijn naar, ja, wat is mijn verantwoordelijkheid? En we kunnen elkaar daarin soms ook zo beperken. Want we hebben het nou over de ruimte die je nodig hebt om in die beweging te komen. Om te voelen dat die liefde de kans krijgt. Maar je kan het elkaar ook moeilijk maken. Met hoe het hoort of hoe het zou moeten. Of waar de verwachting dan ligt. En dat kan je enorm beknellen. Om dus niet te stralen. En ik had het net over dat hemelslicht in mij, dat kan reflecteren. Maar ik weet niet of je wel eens voor een spiegel bent gaan staan. Dus even te kijken of er spiegelende kerstballen zijn. Ja, die zijn er. Nou, het effect van een kerstbal is altijd wel extra leuk. Want als je daar dus heel dichtbij gaat staan, gebeurt er ook iets met je. Het reflecteert. Maar je ziet het eigenlijk nog iets beter als je een beetje afstand houdt. Want als ik echt heel dichtbij ga, zie ik alleen die hele grote neus. Heb je dat wel eens gedaan in zo'n bal? Je hebt zo'n liedje van Bert en Ernie, ik ben een kerstbal. En Bert en Ernie hebben al zo'n speciale vorm. En dan, maar goed, dat is wel van de prehistorie, denk ik. Want Bert en Ernie zijn niet meer elke dag op televisie. Maar als ik veel te dichtbij kom, dan reflecteert het niet zo goed als wanneer ik nog een klein beetje afstand heb. En ook weer niet te ver. 10 meter met een hekje ertussen en een verhoging. Of op ooghoogte. Waar kennen we dat van? Dan kan er iets reflecteren. Dan kan je iets in jezelf voelen opborrelen van die liefde, van dat sprankelende, van dat glinsterende, van dat sterrenstofje. En dan mag dat zomaar eruit komen. Een van de liederen waar ik steeds aan moest denken in onze voorbereidingen was het lied Stemmetje diep in mij. En ik weet niet of jullie het hier ook nog wel eens voorbij laten komen, maar dat gaat dan over je geweten. En terwijl ik het in de voorbereiding had, dacht ik steeds maar, dat liedje dat klopt niet. Weet je, dat is gewoon de hele tijd alleen maar over mijn geweten. Doe je het wel goed? Had je dat nou niet anders kunnen doen? Dat zit een beetje aan die beperkende kant. Het geeft wel die spiegel,
Maar nou niet echt die spiegel waardoor ik nou denk, ja, ik ben goed bezig. Toch? Tenminste, dat dacht ik dus. Ik dacht dus de hele tijd, mijn geweten is zo'n stemmetje in mij die me steeds vertelt wat ik nog beter zou kunnen doen. Of hoe ik nog liever zou kunnen zijn. Maar toen ik het nog eens ging lezen, toen stond er, daar luister ik dan naar. Want wat ik diep van binnen voel, is eigenlijk wel waar. En dat is wat die mevrouw Manal Herrijp had gedaan. Die ging mediteren, dat was haar vorm. En terwijl ze daar zo zat, kwam er in haar iets naar boven. Ze luisterde naar een stem diep in haar die dat verwoordde. En zij zegt daar zelf over, het was mijn innerlijke gids. Vind ik een mooier woord dan geweten. Dus als iemand de tekst kan herschrijven van, nee hoor, nee. Maar je innerlijke gids, wat een mooi woord. Wat een mooie gedachte, dat dus die sterrenstof in mij, die kracht uit dat ertje, dat hemelse licht, dat is mijn innerlijke gids. Ik weet donders goed als ik weer eens tegen mijn man zeg, nou had je niet... Of tegen mijn kinderen, ik sta iedere keer die tas. Hallo, hoe vaak heb ik dat al? Ik weet heus wel, dan rammelt het enorm. Dat kan toch wel een beetje liever. Maar het is dus ook mijn gids dat als het even niet gaat, dat het me even niet lukt, alleen dan moet ik dus wel soms gaan bidden. En dat is voor mij niet mediteren, daar ben ik niet zo goed in stilzitten. En, ik heb het wel eens geprobeerd hoor. Ik ben van het praten en ik ben van het doen, maar dat had u misschien al gezien. Ik kreeg van de week een appje van een collega en die zei over een andere collega, we moeten haar een podcast laten maken, want dan kan ze ook lekker ventileren wat ze allemaal wil vertellen. Want wij denken steeds dat ze vergaderingen belegt omdat ze dan kan ventileren wat zij wil vertellen. En toen schreef ik haar terug. Ik zeg, ja, daarom mag ik af en toe een dienst verzorgen. Maar weet u, dat voel ik wel zo. Als ik erover kan vertellen en in de voorbereidingen broeder Willekes een beetje lastigvallen met al mijn verhalen. Maar dan komt het langzaam wel bij elkaar. Dan ben ik in gesprek eigenlijk, hij is maar dan een kerstbal die reflecteert. Want ik moet in gesprek met mijn innerlijke gids. Ik moet eventjes afstemmen op hoe zit dat voor mij. En dat is voor u allemaal anders. En hoe mooi is dat? Net zo mooi als die spreeuwen, als die sterren, als die planeten. Ieder in zijn eigen ruimte mogen stralen vanuit jezelf. Wilt u zingen voor ons, met elkaar? Als de liefde komt.
hemels licht. Geliefd mens. Waar kom ik vandaan? Waar ga ik naartoe? Tussen deze twee vragen beweegt zich ons hele leven. Het zijn vragen uit het lied Kind van het Heelal. Vragen die ons uitdagen om onze verbeeldingskracht aan te spreken. Zoals mensen voor ons dat ook al deden. Volgens de Griekse mythologie werd de mens geschapen nadat uit chaos, waarmee alles begon, de aarde ontstond. Eerst schiep Eros planten en dieren in alle soorten en maten. Alle met geheel eigen bijzondere eigenschappen. Als laatste schiep hij de mens. Deze creatie liep rechtop, waardoor dit het enige schepsel was dat niet alleen naar de aarde, maar ook naar de hemel kon kijken. En vervolgens blies Eros het leven in de mens. Waarom was het volgens de Grieken nou juist Eros die dat deed? De god van de liefde en de schoonheid. Is het een verwijzing naar de liefde als ultieme bron, als drijfveer en zin van ons bestaan? En datgene wat overblijft, wat blijft bestaan na onze dood? De liefde wordt vaak verbeeld als licht. We spreken over het licht van de liefde, over de opdracht van de mens om het licht van de liefde te brengen. In deze adventstijd bereiden we ons voor op en vieren we de komst van het licht met kerst. In vrijwel alle religies is dit licht het symbool voor het goede dat gebracht kan worden en zelfs noodzakelijk in ons bestaan. Het goede laat zich op veel manieren zien. In warmte, medemenselijkheid, gastvrijheid, oprechtheid, vriendelijkheid, rechtvaardigheid, zorgzaamheid, etc. Het is datgene waarnaar diep verlangd wordt. Vooral in een wereld waarin de gevolgen van haat en hardheid, onmenselijkheid, afwijzing, uitsluiting en oorlog elke dag zichtbaar zijn. Het is licht waarvan de waarde ons nog het sterkst gewaar wordt in het donker. Het is een groot goed om me bewust te zijn van dat wat nodig is en me voor veel verantwoordelijk te voelen. Tegelijkertijd vraag ik me ook regelmatig af hoe ver mijn verantwoordelijkheid gaat. Ik ervaar dat opgelegde verantwoordelijkheden of verwachtingen, vaak die van mijzelf, mij doen wegdrijven van de liefde. Dan kom ik in de wereld van het moeten. Je hoort je aan te passen aan de regels van de groep. Je moet de vrede bewaren. Je hoort je thuis te voelen in de gemeenschap. Je moet een ander vergeven. Je moet klaarstaan voor de ander. Dit moeten en horen put je uit, omdat het grenzeloos is. En je hart wordt er niet warm van. Het is de kunst ervoor te zorgen dat in jou het spontane, het echte, het scheppende, de bescheppende beweging levend blijft. Dat vraagt om een biddende houding in vormen die bij je passen. Bidden om de liefde in jezelf en in elkaar te ervaren. In het dagelijks leven jezelf regelmatig de vraag stellen: wat zou de liefde doen? Dat is inclusief de liefde voor jezelf. Soms vraagt het om dwars tegen alle regels en verwachtingen in te gaan, om de scheppende ruimte in mezelf te ervaren. Er zijn evenveel sterren in als buiten jou en je ziet ze alleen flonkeren in het donker.
Zijn is de ziel. Is luisteren, is wijken. Is kind worden en naar de sterren kijken. En daarheen langzaam worden opgelicht. Als we als mens in staat zijn ons naar de hemel te richten en daar het eeuwige licht te zien, kunnen we steeds beseffen dat we deel zijn van een eeuwig scheppend geheel. Leidt dat besef niet tot verantwoordelijkheid om het eeuwige levenslicht te zoeken in jezelf, in elkaar, in de oneindige grootsheid van de schepping? In ons leven schrijven we allemaal mee aan het grote verhaal. Het verhaal van de zoektocht van de mens naar zichzelf, van u en mij, in relatie tot al wat is. Aan het grote verhaal van het licht van de liefde. Met een hartelijke groet, broeder Erik Jan Willekes. Amen. Ik wil me graag opmaken voor de rondgang. Wilt u hierbij gaan staan? We gaan ons melden en dat is ook eigenlijk misschien wel even een gesprek met mijn innerlijke gids. Dus ik kies ervoor om mijn handen te vouwen, mijn ogen te sluiten. En dat is mijn vorm van bidden. En dat doe ik om in verbinding te komen met het hemelse licht, met de sterrenstof in mij. Want ik heb een opdracht. Ik ben ergens voor in de wieg gelegd. Die oerknal die in ons zit, die ik in mij soms zo kan voelen, in de donkerte en in het licht, die wil ik wat meer aan het woord laten als het gaat om stralen. En daarmee kan ik dan ramen openen en het licht laten stralen en zelfs zaadjes van liefde planten, omdat bij een ander misschien ook op ruimte kan ontstaan. Ik wil me graag aanbieden om weer in dat licht te gaan staan. Amen. Wil je me helpen? Ja. Neemt u plaats, moet ik dat zeggen. Op een gegeven moment moet het gewoon gaan gebeuren. Hè? Mijn voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Broeder Willekes, en voor alle broeders en zusters thuis die met ons verbonden zijn. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Amen. Ja, ik heb hem al gedoopt. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn, wordt hiermee bevestigd. Alsjeblieft.
bent u van harte uitgenodigd voor de rondgang.
Dank je wel. Ja, jij ook. U bedankt. U bedankt. Zo bijzonder hè, als Ja. je met elkaar in gesprek mag gaan. Ja, wij kennen elkaar niet, helemaal niet. Nee, nou, Nee. nu wel. Nu wel, ja. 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 U zeer bedankt. Ja. En toen dit aan de orde kwam, toen dacht ik, nou, ik zou het wel fijn vinden in Veenendaal met de broers van Veenendaal en Wageningen. En Ede er ook nog bij. Ja, geweldig, ja. We gaan zo eindigen met een lied van Stef Bos, Geef licht. Ik zal het u even voorlezen, kan dat nog? Ja? Het wordt steeds vroeger donker, de winter is in zicht. Alles keert naar binnen en de gordijnen gaan weer dicht. De tijd staat op een kruispunt, niemand weet waarheen. De schoonheid is soms ver te zoeken, de dromer staat alleen. Geef licht. Geef licht voor een uitweg uit het donker. Geef wat er vaak niet is. Geef licht. Geef alles wat je hebt. Geef de liefde een gezicht. Zie de wereld om ons heen. Zie de leugen die regeert. Zie de ongeleide leiders. Zie hun volk dat crepeert. En zie de oorlog die maar doorgaat. Ook al is ze ver van hier, onze wereld is te klein om het niet te willen zien. Geef licht, geef ruimte, geef uitzicht. Geef wat er vaak niet is. Geef alles wat je hebt. Geef de liefde een gezicht. Ik stak mijn kop onder de grond, maar de haan die bleef maar kraaien. Alsof hij zei, je moet iets doen om een verschil te kunnen maken. Je kunt verdrinken in cynisme, alsof het toch niets uit kan halen. Maar in de verte schijnt een ster die de richting kan bepalen. En hij geeft licht. Geeft licht voor een uitweg in het donker, voor wat er vaak niet is. En dat vind ik bijzonder. Je kunt al het donker zien. En dan zegt Stef Bos, dus geef licht. In plaats van, dus laten we bij de pakken neerzitten. Dus geef licht. Geef alles wat je hebt. Geef de liefde een gezicht. En dan luister je hier nog naar en dan is daarmee de dienst afgesloten. En lieve broeders en zussen thuis, fijn dat u er ook bij was vanuit huiskamers. En nou, graag tot een keer weer. Blij weer. Hè? Zeker. Goed. Amen. Amen. Het wordt steeds vroeger donker, de winter is in zicht. Alles keert naar binnen, gordijnen gaan weer dicht. Maar zie de tijd staat op een kruispunt en niemand weet waarheen. De schoonheid is soms ver te zoeken en de dromer staat alleen. Dus geef licht. Geef licht aan degenen in het donker die verdwaald zijn in de mist. Geef licht, geef licht. Geef alles wat je hebt, geef de liefde een gezicht. Geef, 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 geef licht. Zie de wereld om ons heen, zie de leugen die regeert. Zie de ongeleide leiders en hun volk dat crepeert. En zie de oorlog die maar doorgaat, ook al is ze ver van hier. Onze wereld is te klein om het niet te willen zien. Dus geef licht, geef licht.
aan degenen in het donker die verdwaald zijn in de mist. Geef licht, geef licht. Geef alles wat je hebt, geef de liefde een gezicht. Geef, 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 geef licht. Ik stak mijn kop soms in het zand, maar de haan die bleef maar kraaien. Alsof hij zei je moet iets doen om een verschil te kunnen maken. Je kunt verdrinken in cynisme, alsof het toch niets uit zal halen. Maar in de verte schijnt een ster die de richting kan bepalen. En hij geeft licht, geeft licht aan degenen in het donker die verdwaald zijn in de mist. Geef licht, geef licht. Geef alles wat je hebt, geef de liefde een gezicht. Geef, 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 geef licht. Geef licht. Geef licht.